De boswachters van Steeds Bosbeheer komen de vreemdste dingen in. Soms lieds. Komt misschien wel bij een boer uit het land bij. Het voorin voor de skip en bij hem beginnen wij te slepen en uiteindelijk komt het wel weer in de natuur te landen. En dat vergeet je net, hè? Dus je weer een pak, een papier, dat vergeet nog wel, maar blikjes dat bloot zichtbaar in de natuur en uiteindelijk is het echt schadelijk. Maar het kan ook volle slimmer. Ze wordt bouwafval starten op de parkeerterreinen in de bosk en water Kwadlien een lading oude TL-balken in het wetter smieten. Waar smiet dit je inderdaad? Ja, dat zijn toch vaak mensen die het op een putje gewoon hebben of de rommel gewoon gauw kwijtwallen. Dus dat kan ook wel bedrokers wezen. Vaak zijn het wel iets putjes en dan gaan ze dit oer. En dat is duidelijk zijn, dat is van putjes, strit, sierbestrating of zo bij. Ja, en dan smiet ze de rommel bij ons delen. En het liep het heel tijd vaker te gebeuren. Dat er meer illegaal dumpt wordt, zo onder oren te krijgen hebben, maar de hege kosten van legaal voortbrengen van het goed. Ik denk toch dat het echt te maken had met het geld, dat mensen het toch voor betalen moeten bij een stad. En dat ze dus een putje hebben, dat ze dus geld aan overhouden willen en dan smieten ze de rommel bij ons delen. En wie had dan vaak ook weer de kosten? Steeds Bosbeheer stelt extra tafersjog in om de overtreders op de dierbetraapje te ginnen. Ze zullen daarvoor oparbeiden met onderoren de politie. En dat laatste is wonnedig. Soms dan krijg je reacties waarvan je denkt van we proberen het gewoon uit te lezen. Maar dan, sommige mensen die reageren daar heel apart op. Agressief? Ja, soms echt wel agressief, ja. Steeds Bosbeheer hoopt dat mensen er zelfs nou echt wat beter om tinken zullen. Dus joggen jouw rotzooi in de bosk, pak het op.